Nou, een feest geven of zoiets. Een grote dansfeest. Party. Mijn bier? Ja, zeker. Anders is het niet echt een feest. En mij een DJ op de preekstoel? Ja, En wat voor muziek moet er draaid worden dan? hip-hop, rock, hardstyle. Ja, hardstyle, vooral hardstyle. Leuke feestjes dus, maar goede muziek en drank. Het kind van de stichting Oude Frieske Tjerken net gek genoeg. De band had de taakkomst en daarom is het belangrijk dat juist band bewust maken worden van de weerde en geschiedenis van Tjerken. Het is geweldig aardig bij een eerder bezieden om de kerken dat die band betocht hier om een achtbaan in de kerken te bouwen. En dat ziet er geweldig leuk uit hoe ze dat dient houden. Dus als er een echt leuk idee komt, misschien wordt het wel uitvierd. Wij binnen altijd een tier bereid als jonge Rijn nieuwe functies bedenken voor uw kerken. En wij staan er zeer open voor en we willen graag bekenden wat er dan mogelijk is. Een disco of een achtbaan, maar een tjerken als sportzaal, dat zou ik net gek wezen, vinden de band. Een grote gymzaal. Hoe maakt het eruit zien? Met allemaal ringen en met een grote mooie vloer waar je allemaal leuke dingen op kan doen. Met een rekstok. Nou, ik zou gewoon, omdat hij best wel groot is, een bal af maken. Met een discolamp aan het plafond. Ik zit op volleybal en dan lijkt het me wel leuk om te volleyballen. Je bent in de kerken. Ja, het is allemaal zongen en dan een net en ik heb beachvolleyballen. Alle ideeën binnen welkom. Dus waar wit wordt er in de toekomst wel beachvolleybald in een tjerken.